waarom zit het jeugdorkest nog tussen het grote orkest? Of andersom, hè? Waarom zit het grote orkest nog bij het jeugdorkest? Ze hebben namelijk straatmarsen ingestudeerd. De jeugdharmonie heeft 2 straatmarsen ingestudeerd. De grote harmonie heeft 2 straatmarsen ingestudeerd. En nou, dat is eigenlijk super fijn, want als er een optocht is, ja, en er werden straatmarsen gespeeld, de jeugdharmonie loopt ook al met. Ja, met een optocht, met een instrument, als ze al een instrument kunnen bespelen, of met een vlag. Ja, kent ook wel dat ze met een vlag metlopen. Maar dan is het natuurlijk wel hartstikke chic als de jeugdleden ook kunnen metspelen. Ja, dus daarvoor zijn er 2 straatmarsen ingeoefend, zodat er samen muziek gemaakt kan worden. Frans, je gaat met Ardita beginnen. De eerste straatmars. Succes! Dat wordt de eerste gezamenlijke ingestudeerde straatmars van de jeugdharmonie en de grote harmonie. De volgende straatmars die zie gewoon spelen voor u het violet, oftewel paars. En ik zie dat er van dirigent wordt gewisseld. Frans Kolen, dankjewel. Hoi hoi. En zijn plaats wordt overgenomen door de dirigent van het Grote Harmonieorkest, Peter Wouters. Dat mag ik ook even verklappen, zeker.
zeker. En dan heb je vast en zeker ook deze meneer hier zien staan, die al het hele pleinconcert opnames aan het maken is. De meneer Henk van Rens, die heeft ook opnames gemaakt afgelopen donderdag. Toen heb je misschien op de huifkar de boertij geregeld hij voor de jeugdharmonie. Want die zijn daarmee door het dorp getrokken. Hè. Die hebben spelentijden op de huifkar door het dorp rondgesjeest. Werden niet een van de jongeren zeggen weer after dat was leuk door het dorp sjezen. Ik denk, ja, dat doen we natuurlijk voor. Henk, ik heb er ook al opnames van gemaakt. Die staan bij dich op het YouTube kanaal. En ook op Facebook. En toen heb je dat spontaan aangeboden en ook eigenlijk spontaan gezegd van, oh, als je zaterdag pleinconcert hebt, kom ik ook opnames maken. Ja, vind je veel hartstikke chic. Dus je kent op het YouTube kanaal van Henk van Rens of op zijn Facebookpagina, kan je alles nog eens een keertje nog beluisteren. Ja? Nou, ik zie dat hier allemaal de volgende straatmars klaar heb staan. Violet, daar gaat er. Prachtig, zo'n straatmars. Violet. Ja, je ziet dat Peter al aangeeft dat de leden van het jeugdorkest, oftewel de jeugdharmonie, nu eruit mogen stappen. Ja, neem de papieter maar met. Voorzichtig. Gaat hartstikke goed. En dan blijft eigenlijk alleen nog maar de grote harmonie over met de drumband, oftewel de slagwerkgroep, die hier in de boetensterrenk ziet staan. Want de slagwerkgroep gaat dadelijk ook meedoen met de grote harmonie in een nummer. En je ziet ook dat links en rechts gaat geschuifd worden. Nu gaan ze eigenlijk pas echt hun vaste plaats opzoeken, waar ze normaal altijd zitten. Goed zo, iedereen heeft zijn plekje
Weer gevonden, lekker warm tegen een aan. Ja, en wat is een harmonie? Zanger, drumband of zanger slagwerkgroep, wie ze eigenlijk tegenwoordig wordt geheten, wordt genoemd. Samen gaan ze een nummer voor je spelen en het nummer het Drumbo. Een heerlijk nummer, Drumbo, waarin jou goed te waren wordt dat er echt wel aandacht wordt voor de drumband, het slagwerk achterin. Het volgende nummer, ja, vind ik een echt vakantienummer. Het heeft echt te maken met mijn favoriete vakantieland, namelijk Wasdriek. Heerlijk in de berg, in de hutten, Keizersmarre, Apfelkorn, Weitse Schnitzel, och, je weet het allemaal, het is allemaal even lekker. En wie gezellig is het dan als je in Westrik op vakantie bent en die bent aan het wandelen, s'avonds, en die komt op een leuk pleintje uit en op zo'n leuk pleintje speelt een zwanne Wastrikse kapelle en die spelen dan Böhmischer Traum. Ja, dat is toch geweldig. Nou, dat gaan we nabootsen. Laten we nadoen alsof we in Westrik zijn. Alsof we op een Westriks pleintje zitten. Met een voltallige kapelle die Böhmischer Traum gaat spelen voor ons. Geniet ervan.
Heerlijk, dat nummer. En ik werd ook top, top, top hier ene zeggen, hè? Was mich wat heer dat, hè? Top, top, top. Nou, dat ons harmonie eigenlijk van heel veel genres toes is, gaat ze ook zo meteen wat waren, want verdoen dadelijk even zo. En dan is die Oostenrijkse kapelle in enig jaar omgebogen naar een Britse rockband. En deze Britse rockband gaat voor u spelen in een medley van Queen. Queen kent je wel allemaal. Hè? Het is inmiddels al ruim 30 jaar geleden dat de leadzanger Freddie Mercury is overleden. Maar zo wie dat gaat met gooie muziek blijft gewoon altijd voortbestaan. Ja? Nou, de harmonie gaat voor u spelen. Een medley van Queen. Kijk, dit is een paard.
is een prachtige medley van Queen. Maar Queen heeft zoveel prachtige nummers gemaakt natuurlijk. Ik denk als ze een medley zou ze gewoon moeten schrijven van al hun bekende nummers. En dan hebben ze gewoon een meer dan een avondvullend programma. Dus dit worden gewoon een aantal highlights uit de carrière van Queen. Ik zei je al, deze harmonie, ja, die is van heel veel markten toes. We hebben een Oostrijkse kapelle gehad, we hebben een rockband, just gewaard. Maar deze harmonie hield eigenlijk ook wel van een leuk, grappig stukje. Het stukje dat ze zo meteen voor u gaan spelen, dat heet Chicken Run. En Chicken Run betekent eigenlijk kippenrennen. Ja, kippen die op de vlucht zijn, kippen rennen. En het komt uit een film, de film heet Chicken Run. Gaat over een kippenboerderie. En die boerin van die kippenboerderie, dat is een stevige tante en die hield grote wijnstrongen. En die kippen hebben gewoon niks te zeggen. Want als ze door als kip zijnde ene dag vergeten bij zijn ei te leggen, geeft ze meteen de pan in. Ja, dus die kippen die komen in opstand. Onder leiding van een felle kip. En die heet Ginger. En Ginger die krijgt hulp van een circushaan, Rocco. En de circushaan Rocco, daar wordt in het circus in zo'n kanon afgeschoten. Dus daar gaat die kippen wel even leren vliegen, zodat die kunnen gewoon ontsnappen. Nou, waarom vertel ik u dit even in het kort erbij? Dan heb ik er zo meteen een voorstelling van de muziek wat hier wordt gespeeld. En dan, ja, dan werkt er misschien die kippen allemaal rennen en misschien ook nog wel vliegen. Dan kan ik je het voorstellen bij de muziek. Ja, veel plezier bij Chicken Run. Sorry, voor dit stuk heb ik eigenlijk heel het publiek nodig om mee die kippenrun te kunnen zingen of fluiten of heel speciaal kazooen. Kazoo is een speelgoedinstrument dat wij in het korps geïntroduceerd hebben, waar wij heel veel duizenden euro's voor moeten betalen hebben. Enorm veel. Ik ga het hoofdthema laten voorspelen door één kip, één fluit. Naderhand kunnen jullie dat melodisch lijntje mee proberen te zoomen of te neuren of te zingen. Cecile, onze kip van dienst, speelt de partituur voor. Luister, heel eenvoudig melodietje. Voilà, dat is het melodielijntje. Bravo voor de kip. Dat is het lijntje dat wij mee moeten doen. Ik zal jullie teken doen wanneer jullie mee moeten zingen en mee moeten zoomen. Iedereen komt de kast goed. Ben je klaar? Ja. De kippen spelen het thema eerst voor. Daar gaan we.
Was je tevreden over het publiek? Enorm tevreden. Enorm tevreden. Allemaal geslaagd. Je mag zo erbij gaan zitten. Absoluut. Nou, we gaan ervan uit dat we voor het allerlaatste nummer, dat het gewoon nog lekker droog blijft, dat je nog fijn kunt luisteren naar het laatste nummer van dit gezellige zomerse pleinconcert. En dan morgen natuurlijk een Nederlandse slager, tussen aanhalingstekens, niet ontbreken. Het is een die al een paar jaar oud is, maar die nog altijd leuk is om te spelen en zeker altijd leuk is om met te zingen. Want ik weet zeker dat hier het refrein allemaal kunt metzingen. Je hebt net allemaal mogen neurien, dus die stembanden die zijn goed opgewarmd en uitgerekt. En dan kunt je zo meteen fijn gewoon metzingen met het refrein van vlieg met me mee naar de regenboog, rainbow. Ik hou alleen van jou, gelukkig, komt dan achteraan. Dus het refrein kent je allemaal. Oké. Vlieg met me mee van Paul de Leeuw.
Met het nummer Vlieg met me mee naar de regenboog Rainbow is eigenlijk een einde gekomen aan dit pleinconcert. Maar ik vraag altijd op het laatste, zijn we er echt klaar met? Of zouden we nog één nummer, zolang het weer mitspeelt, nog één nummer willen waren? Ik waren nog niet iedereen. Zouden we nog één nummer willen waren? Jazeker, want ik weet dat ze een heel leuk, of een heel mooi en heel leuk afscheidnummer hebben. Ja, wat eigenlijk heel passend is om dit pleinconcert met af te sluiten. We hebben de Nederlandse slager gehad. We gaan nu gewoon lekker terug naar onze eigen provincie. We gaan naar Limburg en de harmonie en de drumband besluit dit pleinconcert met de Limburgse Jagermars. Dankjewel. Nou, dat wordt toch een heerlijke afsluiter van een gezellig pleinconcert. We hebben het traag gehouden. De zon heeft geschenen. We hebben genoten van u als publiek. Hier hebben genoten van de prachtige muziek. Namens alle leden van Harmonie Sint-Jozef wens je u een hele fijne vakantie toe. Of je lekker thuis blijft in de tuin, of je gaat vliegen, of je gaat met de auto weg. Kom in elk geval gezond weer terug en we zien u heel graag weer in het nieuwe muzikale seizoen van Harmonie Sint-Jozef. Dankjewel.